We kunnen plaatsnemen. Amen. Avant de remercier Nzambe. Ye oya permettre nazala parmi bato baotea na moi oyo. Hij die heeft ervoor gekozen dat ik namens de mensen mag zijn die gaan preken deze maand. En ik remercier pe pasteur Deo. En ik wil ook onze pastor Deo bedanken. Merci dingo sali que nazala na esika on a fait la première chose au kotikala na piano alsjeblieft. Ik wil u bedanken pastor hoe u ervoor heeft gezorgd dat ik hier mag staan. Que Nzamba kanisela yo. Dat de Heer aan u mag denken. En ik remercier pe yo vandi awa. En ik wil ook u bedanken die hier staat. Parce que ce que zala ki awate. Want als u hier niet was, zou ik misschien tegen lege stoelen preken. Amen. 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 Thème ya moi oyo. Het thema van deze maand. Eza entrer na la grandeur. Stappen in onze grootheid. Entrer dans la grandeur. Stappen in onze grootheid. Et quand toyokaki thème oyo. En toen wij deze thema hebben gehoord. Personnellement. Voor mij persoonlijk. Wist ik niet waar ik over zou spreken. Of waar ik over zou preken. En ik vroeg echt aan de Heer voor steun. En dat Hij mij moet inspireren. Et je prie. En ik bid que parole ne soit n'obimisa. Dat alle woorden die ik naar buiten zal brengen. Et apporter un plus na vie na yo. Dat ik nog 1 plus in jouw leven mag brengen. Donc thème autozo le bela. Dus het thema waar we over zullen spreken. Eza entrer dans la grandeur. Is stappen in onze grootheid. Et na thème autozo mona deux mots.
tozomona deux mots. We zien twee woorden. Amen. Tozomona mot entrée. We zien het woord stappen in. Et tozomona mot ezoloba grandeur. En we zien het woord grootheid. Mais kokota quelque part elingi koloba nini. Maar wat betekent ergens in stappen? Signification nango eza simple. De betekenis is heel simpel. Eza que otelemi esika Het moko. wil zeggen dat je ergens staat. Et ozolinga okota esika En het wil mosusu. zeggen dat je in een andere plek wilt gaan stappen. Donc eza par exemple ndenga na telemi Dus ik wil awa. bijvoorbeeld zeggen hoe ik nu hier sta. Et tosali comme si cher eza entrée. En wij zeggen dat het altijd nu een ingang is. Et nga sikoyo na décidé na kota sikoyo esika En ik mosusu. beslis dus nu om nu in een andere plek te Mais stappen. question ena posé biso na après-midi Maar à de l'époque. vraag die ik vandaag de dag wil stellen. Otelemi esika nini? Op welke plek sta jij? Na esika nini yo otelemi? Op welke plek sta jij? Question oyo nazotuna biso Dat is de vraag die ik ons stel. na après-midi ya lelo. Deze namiddag. Deuxième mot tozomona Het tweede woord die wij horen eza grandeur. is het grootheid. Mais grandeur elingi kolakisa nini? Maar wat betekent grootheid? Grandeur eza une dimension, Grootheid is een dimensie. eza une position, Het is een positie. eza une level. Het is misschien een niveau. Mais biso bato mokili tozobenga grandeur nini? Maar wij wereldse mensen, wat noemen wij grootheid? Soki tolobi grandeur na soki tolobi grandeur eza eloko nini ezomata liboso na motema. Maar als wij zeggen grootheid, wat is het eerste dat in onze harten komt? So tozolobela grandeur mona tolobela mbongo, Als wij zeggen grootheid, denken we dat wij praten over geld, bandaku, huizen, ba villa. villa's misschien. Donc mutu aza na vie moko ya bien. Dus iemand die een goed leven heeft. Mutu oyo tozomona Iemand die wij zien, oyo azotambola na vie moko ya bien. die loopt in een goed leven. Mosusu na foyer, Misschien in het geloof. mosusu esika nyonso akozala. Misschien overal waar die zal zijn. Amen. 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 Donc elo nazalaki koexplike. Dus wat ik nu uitleg. Donc soki biso bato tozolobela grandeur. Dus wanneer wij mensen spreken over grootheid. Parfois tokende na mbangu na bavoiture. Soms denken wij altijd aan auto's, Na materialistische, bongo. het geld. Na mutu oyo aza millionnaire. Of aan degene die een miljonair Mutu aza na is. stabilité. Degene die stabiliteit heeft. Signification ya mutu oyo aza na grandeur. De betekenis van iemand die grootheid heeft. Eza mutu azodépendre na bakapasité na ye. Is iemand die afhankelijk is van zijn eigen capaciteiten. Mpona corriger bafaute na ye. Zodat hij zijn fouten kan Po corrigeren. azala lobi le plus En meilleur. dat hij morgen nog groter kan zijn. Mais est-ce que oyo eza grandeur oyo biso tozolobela? Maar is dat de grootheid waar wij over praten? Yango te biso Dat tozolobela. is niet waar wij over Parce que spreken. mutu aza limité. Want iemand is, een persoon is gelimiteerd. Mayele na yo eza limité. Jouw wijsheid is gelimiteerd. Mais l'autre tozomona eza que parfois toza trop kodépendre na bakapasité oyo biso bato toza nango. Maar de laatste tijd zien wij vaak dat wij afhankelijk zijn van de capaciteit die wij zelf hebben. Donc bakapasité oyo mosusu eza naturelle. Dus onze natuurlijke capaciteiten, menselijke. Okomona mutu mosusu oyo elle est très intelligente. Dus je gaat misschien zien dat iemand anders misschien heel intelligent is. Mutu oyo aza vraiment très sage. Misschien iemand die heel wijs is. Mutu oyo vraiment non aza na Je connaissance. ziet van nee, deze persoon heeft echt kennis. Mais connaissance ya bato ndenge no toloba eza limité. Maar de menselijke kennis, zoals ik zeg, is Mais gelimiteerd. nzambe azobenga yo na après-midi ya lelo. Maar de Heer roept jou deze Po namiddag okota na grandeur dat jij kan stappen in oyo eza grootheid limité te. die niet gelimiteerd Na grandeur is. oyo eza nzambe lui-même. De grootheid die God Et hemzelf nzambe is. azobenga yo na kati ya En grandeur. de Heer roept jou in grootheid. Grandeur ya nzambe De grootheid van God eleki grandeur nyonso to eleki kutu makanisi na is veel biso. groter dan zelfs onze eigen gedachten. Oyo biso tozokanisa eza grand. Dat wat wij denken dat groot Yango te is. eza nzambe oyo azomona Dat ke is eza niet grand. God, wat God ziet dat groot is. Pourquoi tozomona ke tozokota na grandeur te? Waarom zien wij dat wij niet in grootheid stappen? Pourquoi tozomona ke tozokota na grandeur te? Waarom zien wij dat wij niet in Eza grootheid parce que stappen? toza trop confortable Het is omdat we te comfortabel na zijn. esika biso In de tozali. plek waarop wij nu zijn. Tozodépendre trop We zijn te afhankelijk na makanisi na biso, van onze eigen gedachten. na mayele na Van biso, onze eigen na wijsheid. sagesse na Van onze biso. eigen wijsheid. Oyo nga soki na
prêcher, Oh, dat wanneer ik preek, oh, on a besoin de gloire à Nzambe qui zal je dit. hem echt zien van Oh, on a ce qui n'a yebi. als ik zing, Batu ba se senta ko se imbalela. zullen mensen zelfs denken dat ze willen Oh, huilen. on a ce na sali Oh, protocole. wanneer ik Ah, protocol batu doe, yosu batala zullen kangai. mensen naar mij kijken. Oh, nga. Oh, ik. Menza mazana posa buka o ezaki ngai. Maar de Heer wil breken dat ik is. Zamba zana posa a briser ki De ngai. Heer wil verbreken dat die ik. Parce que soko zo loba to kinga. Want als jij te veel spreekt over ik, Okokoma ngai. zal jij ook droog worden. Okoma Zal bitter. je bitter worden. Okoma Zal bololo. je heel bitter worden. Amen. Amen. Et comme tellement grave Het is zo erg qu'on crée un certain système dans mutu na dat je yo. zelfs een bepaald systeem hebt gecreëerd. Que in je nyo hoofd. surtout il faut les kalolenge yo ozo imaginer. Alles moet nu lopen op de manier waarop Que jij nyo het surtout il faut les kalolenge yo ozo kanisa makambo il faut eleka. Alles moet nu lopen op de manier waarop jij Que het même culte, oh dozo menga culte. Dus zelfs de dienst, dus die wij noemen de Tozo zondagdienst. mlinga komema ngo na système na biso We willen moko. het laten lopen op onze eigen Même na manier van baculte systeem. tozo kotisa kibongai. Dus zelfs in de dienst zetten wij Même na koprêche tozo kotisa kibongai. zelfs spreken zetten wij ik Même na koyemba tozo kotisa Dus kibongai. zelfs zingen zetten wij ik Mais Nzambe aza na posa a briser système wana na kati na Maar yo. de Heer wil verbreken die ik Yango eloko ya liboso akosala Daarom het eerste wat hij zal doen, eza achanger identité hij na gaat jouw yo. identiteit veranderen. Eloko alinga kosala mpo amema na grandeur. Hij gaat doen om jou te brengen in grootheid. akolinga achanger comportement na yo. Hij gaat jouw gedrag veranderen. akolinga achanger lolenge na yo kokanisa. Hij gaat veranderen jouw manier van akolinga denken. tozala odépendre kaka na Nzambe ye Hij moko. gaat alleen willen dat jij alleen afhankelijk zal zijn van God hemzelf. okoki jamais kokota na grandeur Je kan nooit in grootheid sans komen ozala briser. zonder dat je verbroken bent. okoki jamais kokota na Je grandeur kan nooit in grootheid stappen na makanisi na yo met jouw moko. eigen gedachten. Parce que lolenge na oteki Op koloba de manier waarop ik net zei, grandeur oyo de ozomona grootheid die jij eza ziet, te grandeur oyo Nzambe is azomona. de grootheid die God ziet. Mais Amen. mutu moko te alobaki Maar niemand heeft gezegd que parcours ya kokende na dat grandeur de weg naar que grootheid, eza pas moko dat facile, het een makkelijke weg que zal zijn. eza esika moko ozala toujours na Dat esengo, het een weg zal zijn waar je altijd in que vreugde zal eza zijn. esika moko ozala toujours Dat confortable. je alleen een plek zijn waar je alleen altijd Mutu comfortabel moko zal te zijn. alobaki que ezalaki Niemand heeft facile. gezegd dat het makkelijk zou zijn. Po okota na Om grandeur in grootheid te ezala komen, na moment kolela, dan zal er een moment van huilen zijn. ekozala na moment olingi Een koabandonne, moment zal wanneer je het wil loslaten. ekozala ba moment ozomitune mais pourquoi ngai. En dat is het moment waar je zal denken, waarom ik? Mais eza chemin oyo Nzambe atracé, Maar het is het weg die de Heer heeft oyo gemaakt. yo esengeli oleka. Waar het voor jou is bestemd om te lopen. Na Jesaja hoofdstuk 43, In vers 2, Isaïe 43, 43, verset 2, Nzambe azoloba, de Heer zegt, ik laat jou door vuur gaan en het zal je niet verteren. Door nakolekisa yo na moto me okozika te. ik zal jou door het vuur laten lopen, maar jij zal niet verbranden. Pourquoi Nzambe alobi Waarom bongo? zegt de Heer dit? Parce que ntango azofaire traverser yo Want na wanneer hij jou laat moto, oversteken door het eza te vuur, mpo aboma is yo. het niet om jou te vermoorden. Lokola ye moko aza wana, Omdat hij daar zelf lokola ye moko adeside Omdat hij daar zelf que il faut oleka na dat moto. jij door het vuur yango ye moko akoleka na yo ensemble. zal hij En samen met jou door het permettre vuur te- gaan. En het zal niet toestaan. akopermettre Hij te zal niet toestaan ke ozika. dat jij zal verteren of verbranden. Na Jérémie chapitre 18, In Jeremia hoofdstuk 18, verset 4, vers 4, tozomona lisolo ya potier zien we het verhaal van een pottenbakker pottenbakker. na argile klei. Amen. Amen. Jérémie chapitre 18, Jeremia hoofdstuk 18, verset 4 jusqu'à vers 6. 4 tot 6. Soki muta pasa kotanga osu. Le vase qu'il faisait ne réussit pas, comme il arrivait à l'agile dans la main du potier. Il en refit à un autre vase, tel qu'il trouvait bon de le faire. Et la parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Ne puis-je pas agir envers vous comme ces potiers, maison d'Israël? Dit l'Éternel, voici comme la Jude est dans la main du potier, et si vous êtes dans ma main, maison d'Israël. Amen. Ik zal het in Nederlands lezen. Amen. Maar de kruik die
die hij onder handen had, werd niet goed. Daarom kneedde hij hem weer tot een klomp klei en begon opnieuw. Toen zei de Heere Israël, kan ik met u niet hetzelfde doen als de pottenbakker met zijn klei? Zoals de klei in de handen van de pottenbakker, zo bent u in mijn hand. Amen. Dan komt er wel komen Israël. Op deze plek zeggen ze Israël. Amen. Maar toen ik aan het lezen was, zag ik mijn naam. Omega. Ik zag Pierre 10. Kan ik met u niet hetzelfde doen? Kan ik niet met u hetzelfde als deze pottenbakker met deze klei? Zoals de klei in de handen van de pottenbakker, zo ben jij Omega in mijn hand. Amen. Pourquoi tu t'es yango? Waarom hebben wij dit gelezen? Parce que changer identité na yo. Het is gezegd dat de Heer wilde dat je identiteit veranderen. Donc moment Nzambe azomasse. Dus op het moment dat de Heer over jou aan het kleien is. Donc Nzambe azonika yo, azotuta yo. Op het moment dat hij jou aan het bouwen is. Et qu'on n'a pas toujours plaisir. Het zal niet altijd fijn zijn. Et on n'a pas toujours confortable. Het zal niet altijd comfortabel zijn. Parce que on se sentit que bazo buka yo. On se fout dans la caractère na yo. On se fout dans la défaut na yo. Et ça processus moko. Et ça pas facile. Et ça pas facile. Mais nous surtout wana. Et ça bon Nzambe asala yo. Na image oyo ye Nzambe ya moka zomone la yo. Na procédure wana. Et ça pourquoi? Parce que ça na posa abuka système wana oya kibongai. Na moment ta wazo masse. Ye moko azotala eloko nini fo alongola na kati na yo. Na moment oyo azo brise yo. Azomona eloko nini fo ajouter pa na yo. Soki ezalaki sagesse oyo ezangaki, akoajouter yo sagesse. Soki ezalaki prospérité, voorspoed was, akopesa yo yango. Na moment Nzambe azobrise yo, azotaye yo, azofaçonne yo na image Nzambe ye moko oyo azomonela yo. Kokota na grandeur, ndenge otiki koloba na evangelie. Esika oyo telemi, esengeli na okite. Donc esengeli na yo okite esika otelemi, okota na esika tobengi grandeur. Yango ememaki nga na lisolo Abraham. Abraham biso toyebi lisolo na ye. Abraham azalaki mutu oyo Nzambe abengai na âge ya 75 ans. Hij is een persoon die de Heer heeft geroepen aan het leven. En Nzambe asengaki na ye, apesaki bevel. En hij gaf hem een bevel. Apesaki ordre ke akite esika ye azalaki. Dat hij van de plek moest gaan waar hij vandaan kwam. Eloko nini esalemaki. En wat was er gebeurd? Atosaki. Hij had gehoord. Na Genèse chapitre 12. Genesis hoofdstuk 12. Verset 1. Vers 1. Jusqu'à 3. Tot en met 3. Genèse chapitre 12 verset 1 jusqu'à 3. Genesis Dat zeg je naar Nederlandais. Eerder had de Heer Abraham de opdracht gegeven. Verlaat uw land en familie en ga naar het land dat ik u zal wijzen. Dan zal ik de vader van een groot volk, dan zal ik u de vader van een groot volk maken. Ik zal u zegenen en uw naam overal groot maken. U zult vele anderen tot een zegen zijn. Amen. Awa tozomona Nzambe abengi ye. Hier zien we dat de Heer Abraham roept. Mais dans Genèse chapitre 15. Maar in Genesis hoofdstuk 15. Verset 5 jusqu'à 6. Vers 5 tot en met 6. God nam Abraham mee naar buiten en wees naar de nachtelijke hemel. Kijk naar boven en tel al die sterren eens als u kunt. Zo zal uw nageslacht zijn ontelbaar. Abraham geloofde in het woord van de Heer. En dat was de reden dat God hem als een rechtvaardige mens beschouwde. Awa tozomona na via Abraham. Hier zien wij in het leven van Abraham. Que Nzambe azolakisa ye
ndenge ye moko Abraham akozala na futur. Abraham laat zien hoe hij zal zijn in de toekomst. Donc tozomona parcours ya Abraham. Wij zien het weg van Abraham. Parce que azalaki nanu Abraham. Want hier was hij nog Abraham. Nanu bachange ke identité te. Hier was zijn identiteit nog niet veranderd. Mais Nzambe apesi ye promesse. Maar de Heer had hem een belofte gegeven. Que yo Abraham. Dat jij Abraham. Nakokomisa kombo na yo grand. Ik zal jouw naam groot maken. Même ba descendant na yo. Zelfs jouw nakomelingen. Bako bénéficier. Zullen daarvan voordelen. Na yo. Van jou. Mais Nzambe pe alakisi na lisola Abraham. Maar de Heer heeft ook laten zien in het verhaal van Abraham. Que c'était pas facile. Dat het niet makkelijk was. Alekaki na ba situation différente. Hij was voorbij verschillende situaties gegaan. Et sengelaki ne a quitté. En het vroeg van hem om uit zijn situatie te gaan. Apeyaki même prix. Hij heeft zelfs een bepaalde prijs. Ya kozala impatient. Om zelfs Na ongeduldig promesse na ye. zijn belofte. Toyebi lisolo wana. We kennen het Ndenge verhaal. Abraham abimaka na Agar. Hoe Abraham een kind Ndenge babotaka Ismaël. en Ismaël naar buiten. Eloko nini conséquence nango ezalaki. Wat was zijn gevolg daarvan? Que Nzambe atikalaki stil voor 13 Dat jaar. de Heer stil was gebleven voor 13 jaar lang. Mais na parcours na ye mpe tozomona. Maar in zijn weg. Que identité na ye mpe Ook echangeaki. zijn identiteit was veranderd. Identité na ye ezalaki susu te Abraham. Zijn identiteit was niet meer Abraham. Mais ezalaki Abraham. Maar het was Abraham. Même kondima na ye. Zelfs zijn geloof. Nzambe atestaki De yango. Heer heeft het getest. Nzambe akobongisela biso kaka promesse De Heer te. gaat niet alleen een bepaalde Sans belofte a préparer yo mutu ozomema promesse yango. zodat hij de persoon die het Nzambe akobongisela kaka promesse hij gaat te. jou geen belofte alleen geven. Mais akobongisa mpe yo mutu okomema Hij grandeur. gaat ook jou, de persoon die de grootheid draagt, voorbereiden. Parce que soki Nzambe azwi ntan na ye te. Want als de Heer zijn tijd niet neemt Ya kofaçonne yo. om jou te Ya maken, kotaye yo. om jou te bouwen, Okokoma scandale mpo na zal je génération een na yo. schandaal worden voor jouw Okokoma mutu moko okozala danger mpo na génération na yo. zijn voor jouw Yango mpe generatie. ezosenga na Dat biso vraagt ook aan ons ya kozala patient. om geduldig te zijn. Patient. Geduldig. Pourquoi patient? Waarom geduldig? Tomoni yango mpe na Abraham. We zien het ook bij Abraham. Ismaël ayaki na vie na ye. Ismaël kwam in zijn leven. Naye nayebisa biso En ik wil aan ons vertellen, kokota na grandeur. om in de grootheid te stappen, Mpo na kota na grandeur om in de grootheid te stappen, ezosenga na yo oza na discipline. het vraagt van jou om discipline te hebben. Ezosenga na okozala na respect ya baprincipe. Het vraagt aan jou om respect te hebben voor bepaalde Ezosenga na okotika na se ya makolo ya Het Nzambe. vraagt van jou om jezelf te laten onder de voeten van Ezosenga na ozala attaché na Het Nzambe. vraagt aan jou om gehecht te zijn aan Mutu Christus. oyo aza grand. Degene die groot is. Aza mutu abengami mwana Hij is Nzambe. iemand die de kind van God wordt genoemd. Aza mutu mpe aza un exemple. Hij is ook een voorbeeld. Même Jésus aza un exemple. Zelfs Jezus is een voorbeeld. Alakisi malgré ki grandeur na Hij ye. laat zien dat zelfs met zijn Mais grootheid. andimi atina mwana na ye moko. Hij heeft ervoor gezorgd dat hij geaccepteerd dat hij zijn eigen zoon Akita na se ya mabele. op aarde kon komen. Alata En nzoto. dat hij het lichaam E van akufela biso. dat hij voor ons mocht Donc atiki sterven. esika ya bokonzi na Hij ye. heeft zelfs zijn koninkrijk Atiki esika ingegaan. wana mpo akita. 3 plekken tegen gelaten. E asauve nga na yo. En dat hij jou en ik kon Na Bible mpe sterven. tozomona Maar de Bijbel que spreekt Jésus meme azalaki kosuka makolo ya badisiple. dat Jezus zelf de voeten van zijn Azalaki discipelen tellement Hij humble. was zo nederig. Azalaki tellement Hij was zo humble. nederig. Bien aimé. Geliefde. Ata bato bazomonaki grandeur Ook te al epa zullen na mensen yo. jouw grootheid misschien niet zien. Mais yeba ke Nzambe aza mwana yo na misu Maar mosusu. weet dat de Heer jou ziet met Yeba ke jouw Nzambe ogen. azotala yo na regard Zie dat de mosusu. Heer jou naar jou kijkt. Ata bato babwaki yo. Ook al zien de mensen op Ata jou bato praten. babwaki yo Ook al soi. zien de mensen op jou Ata spugen. azomona autour na yo. Ook al zul je overal kijken. Bato nyonso baza na bapermis. Nee, ook de persoon heeft een Bato nyonso baza na Oh, badiplome. deze mensen hebben diploma. elingi oloba te soki moto aza na diplome. Oh, dit zeggen omdat deze persoon een diploma E yo oza na diplome En te. jij hebt een diploma. Toza na kati ya grandeur te.
Il faut tout accepter. We moeten accepteren. Que Nzambe a sa place dans Dat de Heer zijn plaats moet nemen in onze harten. Il faut tout accepter ton dima. We moeten het accepteren. Que Nzambe a sa totalement place na kati na vie na biso. Dat de Heer zijn volledige Que plek moet nemen. makombo nyonso tu oyo bien te ya Nzambe te. Dat alle namen die niet goed zijn. Ekite na vie na Dat het biso. uit onze levens mag stappen. Ekite na vie na biso. Uit onze levens moet Nayebi te soki eza na eloko Ik nini weet niet wat het is. oyo ezokanga yo Wat jou tegenhoudt. mpo omona grandeur. De grootheid te zien. Meyebisa Nzambe Maar vertel God. que grandeur nga na ina mona De ngo. grootheid, ik wil die zien. Mais mpona mona Maar voor mij om het te esengeli zien. mpe na accepte Wacht voor mij ook om Na te kufa na accepteren. Christ. Dat ik mag sterven met que Christus. kingai ekufa Dat die ik-systeem mag sterven met Christus. kobotama ya sika Dat ik opnieuw mag geboren elingi aloba worden. que verleden Dat le het passé ja, mijn verleden. que le passé Dat mijn verleden ekufi gestorven donc is. oyo bamonaki yo hier Dus dat wat zij gisteren van jou hebben eza te oyo oza is lelo niet wat jij vandaag bent. Amen. kokota na grandeur eza mpe une décision. Stappen in grootheid is een Il faut beslissing. kozwa décision. Het is een beslissing. donc nga nde naza awa Waar ik nu ben. nazotelaki grandeur te ya biloko Ik mokili kijk niet naar de grootheid van de mais wereld. nazolinga une autre Maar ik dimension. wil een andere bepaalde nazolinga dimensie. une autre étape na vie Ik na wil een ngai. andere stap in mijn leven. Parce que la Bible nous dit Want de Bijbel zegt toluka liboso royaume dat wij eerst de koninkrijk moeten et le zoeken. reste ekopesamela En de rest biso. zal ons gegeven worden. mais toza trop focalisé Maar we zijn toch na oyo gefocust biso bato aan mokili hetgene van ons de wereld. tozomona We grandeur zien de grootheid. que toluka liboso le royaume Dat wij eerst de koninkrijk tozoluka zoeken. liboso bandako In plaats van dat wij de koninkrijk tozoluka zoeken, liboso in ke de vi na huizen. biso physique ezala Zoeken bien wij eerst onze fysieke leven. tozoluka liboso ke tozala na bapermis na bavoiture Zoeken wij eerst dat wij eerst rijbewijzen hebben. Auto's. nalobi te ke eza mabe Zeg dat het slecht is. mais premièrement Maar jouw allereerste parce que miso oyeli na kati na mokili oyo is gegeven hier op eza mpona aarde. kotambola dans la grandeur Is gegeven zodat jij in de parce que grootheid mutu zal oyo zijn. ozomema na motema na De yo persoon die jij draagt in je hart. mutu oyo andimi aya kovanda na kati na yo lui-même il est grandeur lui-même aza grandeur. Hij is het woord grootheid. Come on. Il faut kokite Je sikozali moet stappen vanuit de plek waar jij bent. ezalaki par exemple esika pierti naza Het is misschien niet op de plek waarop mijn zus mais is. esika nga naza trop confortable. Maar daar waar ik nu sta, daar ben ik te comfortabel. mais esika par exemple pierti na Maar daar waar telemi mijn zuster op het moment eza esika grandeur is ezali niet de plek waar groot mais emso ozoloma nzambe Maar misschien zeg je maar heren. seigneur mais nasi na profetizaki hier Vader, ik heb al geprofetiseerd mais gisteren. nzambe nasi na priaki 2 heures du temps hier Al 2 uur geleden emso osi omesani ya koprie chaque jour Misschien ben je al gewend om elke de dag 5 heures à 6 heures van 5 tot 6 de 1 heure à 3 heures 1 tot 3 mais otikali trop Je confortable bent toch comfortabel. omona bato mosusu bakoloba Je ziet andere mensen dus nasi na mesana ik ben het al gewend. na ebandeli ezalaki difficile ya kolamuka na ntongo In het begin was het zelfs moeilijk om op te staan. do na Dus mesani ik ben het al gewend. mais nzambe alingi te omesana na oyo esika ozali Bent aan de plek waar jij bent. nasoba eloko pase pivo En alobaka net als hoe onze pastor alobaka nzambe oyebi lelo Hij zegt de God die jij vandaag eza nzambe te oyo oyebi okoyeba de God die lobi jij morgen zal leren kennen. pourkui azoloba Waarom zegt hij parce que dit? esika nga omeka na telemi sikoyo e mosusu na mesani ya kolamuka na butu ya koprie mpona 2 heures du temps
na expérience na ngai. Ik spreek en ik preek door mijn ervaring. Ah, piano na zo beta. Oh, deze keyboard op de piano. Ah, na yebi déjà ba note c'est Oh, bon. ik ken al deze noten al. Koyemba nga na zo yemba. Oh, de manier waarop ik Ah zing. non, je sais déjà que nga na si na za wana. Ik ben al daar. Bien aimé ozana nu wana Je te. bent nog niet Bien daar. aimé na no comité. Je bent nog niet Bien aimé na no za daar. wana te. Je bent nog niet Parce que na daar. kati ya royaume des Het cieux, koninkrijk van de eza na hemel. ba dimension Er différente. zijn andere dimensies. Soki totali Als wij kijken na royaume ya ennemi, naar de koninkrijk van de ba vijand. bandoki baza très conscient De vijand zijn altijd heel bewust. que na royaume na bango eza na ba dimension na ba dimension. In hun koninkrijk zijn er verschillende Donc dimensies. bakosala tout Dus ze gaan alles doen po mata ba om dimension. die verschillende dimensies. Soki ba liboso balia ata 3 personnes, Als er misschien in het begin 3 mensen waren. na mokolo kolia balinga olia ata 1000 personnes, Verder dagen zouden ze misschien balinga kolia ata 2000 personnes. zelfs 2000. Mais eloko ezokamwisa Maar ngai wat mij laat schrikken. soki tozotala na royaume oyo biso tozali, Come on, in een koninkrijk waar wij nu na staan. royaume oyo biso toza, Een koninkrijk waar wij nu toyebi staan. ke eza na badimension Wij weten mosusu dat er meerdere dimensies zijn. te mo toyembaka Het lied dat wij de zingen. gloire en gloire. Glorie naar Donc ça glorie. veut dire il y a aussi d'autres dimensions dans le Er royaume. zijn ook meerdere Et dimensies. il y a d'autres dimensions biso faut Er zijn atteindre. meerdere dimensies waar wij Mais pour toza trop confortable esika tozali, comfortabel zijn. tozokoka komona mosika te. Iets verder dan wat de Lokola. eigenlijk comfortabel zijn. lokola nayebi deja genèse ya Wat apocalypse, ik al weet van Genesis. esi esuki wana. Daar stopt het voor Mais mij. quelle est la révélation? Wat is de openbaring? Quelle est la Wat is de révélation? openbaring? Que à chaque moment, Elk moment. ozokende na le lieu secret, Come on. En je gaat naar een geheime plek. ozokende na le lieu Je secret, gaat naar een geheime ya plek. kotuna nzambe. Je gaat de Heer Seigneur, Heer. oui, je prêche. Oui, je chante. Oui, je te loue, je t'adore. Mais il me demande une autre dimension. Attends, ceux qui nous ont parlé à l'âme. Als ik kan spreken in Mais il y a tongen. encore une autre dimension pour parler à l'âme, Nanaï. Waarom ik in mijn tongen zal spreken. Come Attends, on. ceux qui nous ont En yemba. zelfs wanneer ik zing. Ok, deux batoubakoui. Oké, 2 mensen zijn Mais Dieu, gevallen. sommes les Maar grandeur. jij ziet het misschien als Mais Dieu, nous sommes les grandeur. Azomona na bastade. Azomona yo na nzela. Kotemanie Christ. Kotemanie grandeur. La grandeur nous attend. La grandeur nous attend. Faisons sermane yo. Bien-aimé dans le Seigneur. Et c'est le bilan comme sous. Otika. Il faut abandonner. Il faut otika. Il faut avoir la grandeur. Atambolaka bitambolaka bolate. Mutu oyo. Aza na grandeur. Aza mutu oyo aza trop confortable te. Obalaki na 1 heure de prière. Mais ça m'a inspiré à continuer. Ça m'a poussé à continuer. Pour entrer dans la grandeur. Eza senga na yo. Kozwa décision. Soit décision na pokwa lelo. Soit décision na pokwa lelo. Parce que grandeur ezozela yo. Maar de stap, Mais pas oyo faut sala. de stap die jij moet Ezowuta zetten, epai na yo. komt van jou. Come on, Jesus. Nzambe azoloba na Jean. De Heer zegt in Johannes, Jean chapitre 3, Johannes hoofdstuk 3, verset 30. vers 30. Que Nzambe akola na kati na Dat nga. de Heer in mij mag groeien Et que nga nalimwa. en dat ik mag verdwijnen. Amen. Pourquoi? Waarom? Parce que mosala oyo Want het werk, tokoki kosala ngo te na makanisi na we biso. kunnen het niet doen met onze eigen gedachten. Tokoki kosala ngo te na makasi na We biso. kunnen het niet doen met onze eigen kracht. Tokoki kosala ngo te na intelligence na We kunnen het biso. niet doen met onze eigen intelligentie. Mais esengeli na biso tondima. Van ons om te Que geloven Nzambe azwa dat esika. de Heer zijn plek mag nemen. Que avanda. En dat hij mag zitten. Akonza. En dat hij mag Que à chaque fois. dat elke Que keer ntango ozofungola monoko na wanneer yo. jij je mond open doet. Na part ya En Nzambe. namens God. Que grandeur ebima. Dat de grootheid naar buiten
Ik ga ons vragen om op te staan daar waar wij zijn. Ik weet niet daar waar jij op het moment staat. Ik weet niet wat jou nu tegenhoudt. Ik weet niet wat jou tegenhoudt om niet in de grootheid te stappen. Maar ik wil het op dit moment. We gaan bidden naar God. We gaan zeggen dat deze maand die wij hebben gestart. Dat de maand die wij hebben gestart van grootheid. Dat ik mag komen en dat ik mag zien. Dat wat mijn aandacht heeft getrokken bij Abraham. Is dat de Heer een belofte had gegeven aan Abraham. Na âge de 75 ans. 75 jaar. Mais le moment que Nzambe ekokokisa bilaka na ye. Op het moment dat hij zijn belofte had verbracht. Ezalaki après 13 ans. Na 13 jaar. Donc ça veut dire. Dus wat zeggen? Ba prière ozosala lelo. De gebeden die jij bidt oyo nyonso ozoluka na mabondeli lelo. Zoek in jouw gebed vandaag. Ozokomona ngo mwa oyo te. Misschien deze maand. Ozokomona ngo année prochaine. Misschien het pas volgend jaar. Ozokomona ngo après 2 ans. Misschien het pas over 2 jaar. Mais ozosenga na okozala patience. Van jou geduld. Zala patience. Ezoko prier bisika tozali. Nena yoko batu oyo baza na posa yokomona dimension mosusu. Come on, Jesus. I want to you right now, my God. Because I want to see another dimension in my life. Father God, you said that this theme of the month is stepping into greatness, my God. You said that this month will be stepping into greatness, my Lord. So I want to see your greatness, God. I want to see your greatness in my life today. I want to see your greatness in my life. You are great. Geliefde, je hebt zojuist het bericht gehoord. Als jij kijkt naar jouw leven, ze hebben gezegd stappen in grootheid. Grootheid is ook mentaliteit. De Bijbel zegt de naam die gehecht was. Hij kon zich niet voorstellen dat hij naar de grootheid kon gaan. Beaucoup de gens seront surpris comme Jésus a fait à cette année. Veel mensen zullen verrast worden zoals de Heer zal doen dit jaar. Le jour où Jésus a dit. En de dag dat de Heer zei. D'aller lui chercher cet anneau. Ga hem zoeken. L'année était bloquée quelque part. En het was ergens geblokkeerd. Il y avait aussi des gens qui les surveillaient. Er waren ook andere mensen die op hem letten. Mais Jésus a dit allez les chercher. Maar de Heer zei ga hem zoeken. Ce soir Dieu a envoyé sa servante. Deze avond heeft de Heer zijn dienaar gezocht. Dans la grandeur. Om te gaan zoeken naar jouw ingang van jouw grootheid. Ce que tu vois. Dat wat jij ziet. C'est ça que tu dois devenir. Is dat wat jij moet worden. Amen. Alors la Ness ne savait pas que c'était son jour. Dus hij wist dat het zijn dag zou worden. De manier waarop jij hier bent, jij weet ook dat het jouw dag is. Maar omdat de Heer zijn dienaren heeft gestuurd. Zij zijn gekomen en zij zullen jou vragen. Maakt niet uit welke situatie je hebt. Maakt niet uit welke mensen op jou letten. Maar de Heer heeft zijn dienaar naar jou gestuurd. Zodat jij kan weten dat de Heer jou nodig heeft. Hij vraagt dat jij in jouw grootheid moet komen. Jij moet gaan van de plek waar jij bent. Het was een bepaalde iets dat jou aan het blokkeren was. Maar de meester heeft zijn
poete attirer lokolo bisika wana. Yango la servante na ya lobi na yo. Et comme il t'a foko dans la grandeur. Quelle que soit circonstance. Parce que Nzamba n'a pas ça. Want de Heer heeft jou nodig. Bible lobi ka neswana. De Bijbel zegt deze Moto moko tatikala ko matango. geen ene persoon is daar boven gekomen. Parce que batu nyonso bako mona ngo banyama nyonso bazo kolia ya to kolia te. Want iedereen kon het zien, elke dier. Azalaki limité la vie na ye. Hij was gelimiteerd in zijn leven. Yo soko tali famille na yo. Jij wanneer kijkt naar jouw Otali familie. situation na yo. Kijk naar jouw Tu situatie. pourrais aussi dire. Jij kon ook zeggen. Il y a une corde qui me lie encore. Er is iets wat mij tegenhoudt. Mais ce qui est la bonne nouvelle, Maar wat nou het goede nieuws is. Jésus a envoyé sa parole. Jezus heeft zijn woord La gestuurd. Bible dit que bien aimé, son peuple était malade. De Bijbel zegt zijn volk was ziek. L'Éternel a envoyé sa En parole. de Heer heeft zijn woord gestuurd. Je ne sais pas ce qui te bloque Ik cette weet fois. niet wat jou blokkeert. Mais la bonne nouvelle est Maar arrivée. het goede nieuws is Il nous a gearriveerd. dit même si nous traversons le En hij feu, heeft gezegd, zo wanneer we het vuur lui, il ne permettra pas bien aimé qu'on soit brûlé. Hij zal er niet voor zorgen. Même si nous traversons la mer, on considère. Jij zou niet verdrinken. Mais le problème c'est quoi? Maar wat is het probleem? Change ta mentalité. Verander jouw Si mentaliteit. tu changes la Als mentalité, jij jouw mentaliteit que tu es verandert, avec Christ, dat jij met Christus si bent. Christ t'appelle, Als Christus jou roept, et l'on a sepelaka bandeko dan na zal ngai, mij blij maken. ane swana ezalaki bloqué, Deze persoon was mais ntango geblokkeerd. mokolo atindi Maar bazwango, toen de Heer het heeft gestuurd bien om aimé te aye na yango, ntango mokolo amati nango, toen de Heer met de ezel naar boven baza kotandela nkolo maputa, gingen ze de Heer een ye mpe azokota na grandeur Hij wana. kwam ook in deze grootheid. bien aimé nango loba nyonso ozomema nkolo, Dat wanneer jij de Heer nkolo draagt, akosalaka nkembo na yo mpe koma nkembo na de yo. Heer zal ervoor zorgen dat jouw Zo zal hij aan Nzambe. zal worden. Als jij de Heer Gloire ya Nzambe ekoma mpe partage na yo. dan God zal ook jou Ndenge loba na moto moko awa, Ik wil tegen iemand zeggen oyo vandaag. mosali na Nzambe alobi awa, Want de dienaar van de nalingi Heer olobaki zegt. Nzambe naye koprogramme Ik wil grandeur. dat hij zegt, Heer, nakoma na mentalité ya bagrand, programmeer dat ik een grote nakoma na mentalité ya bavainqueur, dat ik een nakoma na mentalité ya bato bazokota na monene, mentaliteit van iemand die nazomona kokotela libala moko ya malamu, dat jij nu in de huwelijk zal ozokota na grandeur moko ya barévélation, ozokota na dimension moko excellente bien aimé. banaloba na Nzambe lelo lokola prophète ya vi na ngai, naza lokola nesi wana, corde na ngai ekatana, corde na ngai ekatana, nazokota na Jérusalem, ata nazalaki villageois na Betali, mais ekomi ntango nakota na grandeur mosusu, eloko lokola etape ya mpiaka, okota na etape ya vie ya kozala kanda na bénédiction. bien aimé nalingi vi na yo echange lokola vi ya nesi oyo, nazoloba no vi na yo fo echange lokola nesi oyo, po kota na grandeur. Anesi oyo ntango azalaki na mboka, banesi mosusu bazomona ye azokufa nzala, bazotiola ye, ye amemaka bato te, me bayebaki te Nzambe alola azalaki na programme moko ya grandeur. ndenge naloba no yo oyo omonaka kefi na Yesu me lokola Yesu aye lelo aza na mposa akotana na Jérusalem, yo kokota lokola banesi nyonso te, yo kobala lokola basi nyonso te, yo kobota lokola basi nyonso te, yo kotela lokola batei nyonso te, me yo kozala likolo parce que nkolo afandi kati na yo. yango na apôtre Paul alobi soki nazali kobika ezali ngai te moto aza kobika, me eza nkolo. soki moto azorekonetre eza ye te, eza Nzambe monene afandi kati na ye abanda koprograme grandeur oyo abakasaka samandoloka babasi sekababababala yekoli akasamandoloseka loba Nzambe nazokende na grandeur sene nakozonga su nsima te, nalingi susu makambo apopapo bekaka ngai te. korde nyonso ya kindumba, korde nyonso ya pauvreté ekatana, ekatana. nazokende vers le Seigneur, nazokende na Nzambe na ngai, bisika ya kokota ngai na koti. soki yatombwami ngai natombwami, soki batandi mafuta ngai na koti, soki bayembi nzembo
yango. Gloire na ye comme gloire na ngai. Oh Nzambe nazomona na poko lelo. Bisika peuple no ezali. Oyo nyonso eza yo te. Ekisaki bango papa. Tikete Nzambe. Yo ne le vrai potier. Fais sa forme la vie na ye. Fais sa forme la santé na ye. Fais sa forme Nzambe. Nazo déclaré pour la Congo na Yesu. Fais sa forme la finance na ye. Fais sa forme la ministère na ye. Parce que je le dis au nom de Jésus. Comme un prophète maintenant, je proclame la grandeur dans ce ministère. Je proclame la grandeur dans la vie de ta famille. Je proclame la grandeur dans tes affaires. Je proclame la grandeur dans ta vie de prière. Je proclame la grandeur. Oh ya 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 ya. Yekababa saka. Yindele kala saka. Sababa. Yokoria bakaseka. Shindele kababa. Yemarokoria sakaika. Yikala baba. Lobanzambe tata. Yokama. Lelo zana kwa potier. Alors bien éviter. Hij zegt, jij weet niet Que yoza lokola mabele na maboko na ngai. dat een grond bent in mijn handen. Nazo panza yo. Ik breek jou. Nazo panza yo. Ik breek jou. So les os salo pass. Als het jou pijn doet. Mais na ngina sala vase Maar mususu. ik wil een andere fase. Mais vase papa te. Maar niet zomaar een fase. Vase ko sa na image na ngai. Die naar mijn beeld Ya is. molo nzambe bazo former moto moko. Heer jou nu aan het formeren. Ya molo banzambe. Je gaat dus zeggen, Heer, Nazala kati ya maison potier. in het huis van een potter. Nakobima lolenge na yakite. Ik zal niet hetzelfde naar buiten. Sala na ngo oyo olingi na papa lelo. Wat u van mij wilt, dat moet Sala na nga olingi oyo olingi nzambe. Banda komona wa nzambe nazala na kwa potier. Je suis dans l'atelier du potier. Makoya kasaka baba. Je déclare maintenant au Dieu. Nous sommes dans l'atelier du potier. C'est toi qui es le vrai potier. Donne-nous la forme qui nous convient. Fais de nous la vase que tu préfères, oh Dieu. C'est la mission vaso, c'est peu l'amour. Koria bakaseke. Shamandolo kaya bakaseke. Shababa baba yoko derese. Shindele kamagoya samandala baba. Ye koria samandele kababa. Ye mandolo kaya se mandolo shika. Yabalo kala saka. Seigneur, oh Dieu, fais de mes enfants ce que toi tu veux. Ce n'est pas ce que les autres disent. Que ta volonté seule, oh Dieu. Sala na nzambe. Lolenge yolingi lolenge abatote nzambe. Sala na ministère lolenge yolingi nzambe. Donc kotiama na kati ya atelier na yo nzambe. Oui, fais de mon cœur de preneur Père. Le vase que toi tu veux, oh Dieu. Maintenant, oh Dieu. Oh Saint-Esprit. Sois un peu calme, sois un peu calme. Réalise ce que tu penses. Realiseer wat jij nu op het moment is. Si la Bible dit que renouvelez votre Als intelligence, de Bijbel zegt vernieuw je intelligentie. ça c'est le plus grand problème au milieu des Dan chrétiens. is het grootste probleem te midden van de Parce que tu ne christenen. peux pas avoir la mentalité bien-aimée Want jij kan niet een mentaliteit hebben des bien-aimés, des hommes qui échouent van mensen die falen. et que quand tu entres dans la grandeur. En dat jij in de grootheid stapt. Regarde et réfléchis comment tu réfléchis. Kijk en herken even naar jou. Qu'est-ce que Kijk naar tu jouw vois là où leven. tu es? Wat zie jij waar jij Comment nu tu staat? vois ta vie dans 5 ans? Hoe zie jij jouw leven in 5 Même jaar? le mois prochain. Zelfs volgende maand. Qu'est-ce que tu penses de ta santé? Wat denk jij over je Tu vas gezondheid? mourir à cause de cette maladie. Zal jij sterven door Et deze ziekte? qu'est-ce que tu penses pour ton ministère? En wat denk jij over jouw bediening? Et que bien aimé, ça peut se détruire. Zal het falen? Mais écoutez-moi, Maar luister naar ce mij. que tu penses, Dat wat jij denkt, c'est ce que tu es. is dat wat jij bent. L'homme est la réflexion de ses pensées. De mens is een reflectie van zijn gedachten. Amen. Mutu asa réflexion makanisi na ye. Een mens is een reflectie van zijn gedachten. Est-ce que vous n'avez réalisé la libala na yo? Zie jij dat jij jouw Vous réalisez le succès na yo la vie na yo? realiseert jij een succes in jouw Bible leven? dit renouvelez votre De intelligence. Bijbel zegt vernieuw jouw intelligentie. Tout le monde a bien aimé que vous avez maudit. Dus of zie jij dat je vervloekt bent? Tout le monde a bien aimé vivre au suka mabe. Zie jij dat jouw leven slecht zou Mais eindigen? Bible dit na Maar biso. de Bijbel zegt tegen ons. Ce que tu penses, Dat wat jij c'est ce denkt, que tu seras. is dat wat jij zal Tu zijn. vas dire, Seigneur, Jij gaat zeggen tegen die ce Heer. soir, Vandaag deze je avond. crois Ik geloof
à l'œuvre de la croix. Dat aan het werk van het kruis. Que tu as dit que nous sommes plus que Dat u vainqueurs. heeft gezegd dat wij meer dan Que tout overwinnaars est zijn. accompli. Dat alles is voldaan. Et moi je commence à déclarer En dat ik begin nu te sur ma verklaren vie. over mijn leven. Et que moi, En dat je ne mourrai pas. ik zal niet Je sterven. vivrai. Ik zal Et leven. que moi, En dat je vais me marier. ik zal huwen. Et que moi, En dat je réussirai. ik zal Je suis la overwinnen. tête. Ik ben het hoofd. Et non la En quête. niet het staart. Je déclare. Ik verklaar. Bananangai. Mijn kinderen. Ako échoué. Zij zullen niet falen. Naza awa. Ik ben hier. Naza na yo yes. En ik ben met u La hier. Bible dit, De Bijbel il n'y a point zegt. de condamnation Er zijn geen pour ceux qui sont à Christ. voor zij die Va in déclarer, Christus va zijn. déclarer. Ga verklaren. Kamalos. Malaka. Soki nyama nzambe. Oyo ezalaki kokangama na singa. Mais po ete ekutana na yo nzambe. Singa ekatana. Alongwa na kati ya village akoti na kati ya Jérusalem. Nzambe nazokroa vi na ngai kosuka na kotenda te. Na kokende mosika nzambe. Bakolobela yo a cause ya kombo na ngai nzambe. Bakolobelaka mpe a cause ya kombo na yo nzambe. Nazodéclara ngo nzambe. Seigneur, la carte d'abord esika. Nazomona des femmes, des servantes, des serviteurs de Dieu. Seigneur Père, je déclare au Dieu, personne ne mourra. Personne n'échouera, au Dieu. Accorde ton Saint-Nom, au Dieu. La Bible dit que ton peuple était malade. Tu envoyais ta parole et ta parole a guéri. Oh, Yakashamanda. Yekababa Seke. Shabababa. Je suis un millionnaire, oh Dieu. Je suis un homme béni. La grandeur, c'est la mentalité d'abord. Yokanga bien-aimé. Ayons la mentalité des grands. Heb de mentaliteit van grootheid. La mentalité de la grandeur. De mentaliteit van de grootheid. Si tu as la mentalité de la grandeur, Als jij de mentaliteit hebt van tu grootheid, verras que la victoire n'attend. zal jij alleen overwinning zien. Tu diras, ils me feront la guerre, Je zal zeggen, ze zullen mij mais ils me bestrijden, vaincront maar ze jamais. zullen mij nooit overwinnen. Il touchera ma peau, Ze zullen mijn huid mais il ne touchera aanraken, pas mon maar âme. ze zullen nooit mijn ziel Mon raken. âme, Mijn c'est ziel, Dieu qui veille sur dat is cela. de Heer die overwaakt. Tu vas aller à dire à Dieu Jij zegt tegen de Heer, que toutes les attaques dat elke aanval qui arrivent dans ma vie, dat in mijn leven komt, je prends l'autorité de ik l'annuler neem autoriteit au nom de in Jésus. de naam van Commence à Jezus. annuler toutes les Begin te choses. annuleren alles. Pendant qu'on annule maloba Begin te nyonso. annuleren Oui, le alles. moment a sujet à venir. Wat is gezegd in uw leven. Pendant qu'on annule bien Begin te aimé. annuleren. Et yo kokoya mate, yo kwesa mate. Loba na kombo na Yesu Masia. Na kokoya te. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Ngai na kobala. Na kobota. Dans le nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Maloba nyonso. Ya échec le moment la vie na ngai. Ezala nide sans effet. Nazali kokondane. Maloba nyonso. Arme nyonso. Oyo esalmaki mpo na vie na ngai. Na randa ngo nile sans effet. Na randa ngo sene nile sans effet. Seigneur, nazo déclaré ça. Nazo kota. La grandeur ya vie na ngai. Nazo matanza. Lokola aigle. Nazo bwa lokola aigle. Ngai nzambe. Moto ko arrêter nga azate. Moto ko limiter nga azate. Parce que Seigneur, soki nazali eza yo na papa. Nazalaka mpona ntina na yo. Kombo na yo nzambe. Ezali protection na ngai. Nazali na silence. Vie na ngai. Ekotikala le même te. Mentalité na ngai ya grandeur. Ezolobaka nzambe naza béni. Nzambe naza kandela ya bénédiction. Nazali source ya bénédiction. Na déclaré na libota na ngai. Seigneur, kufa ezali te. Na détruit kufa nyonso prématuré. Na détruit nzambe. Oyo nyonso ya sorcellerie. Oyo nyonso ya envoûtement. Seigneur, Bible lobi. La chantage, la divination, et comme ça, les locaux de la vie à Déogracia. Il y a un nzambe, moto nyonso nzambe, akozala na position koloka ngai, akokutana na yo nzambe, akomona moto na yo nzambe, nazodeklare nzambe. Seigneur, nazala libre, moto nyonso akangaka na motema na nzambe, bachaîne ekweya, nazodétruire nzambe. Un nyonso ya bato ezala brûlé par le feu dans le nom de Jésus. La Bible dit naza lokola mopepe moto moko auti ayebi bisika na uti te mpe bisika nazokende ayebi te yango nazodeklare libota
sont le vent. Personne ne peut arrêter le vent. Dans le nom de Jésus. Oh Père. Oh Père. Bien-aimé, écoutez-moi, cher Père. On nous a prêché la grandeur. La Bible dit il n'y a point de condamnation. De Bijbel verklaart er is geen vervloeking. Maar wat zorgt ervoor dat je telkens weer naar beneden gaat? Is het de schaamte over jouw leven? Dat je altijd moet leven. Dat je altijd moet leven. Dat je altijd goede dingen moet zien bij een ander. Maar je bidt tot de Heer. Je gelooft niet dat de Heer grote dingen voor jou gaat doen. Geliefde, de Bijbel verklaart. Il vous sera donné selon votre foi. Het zal jullie gegeven worden door jullie geloof. Ik wil dat je jouw leven ziet. Door deze woorden. Dat jouw leven zal veranderen. Ik wil dat je je handen opheft daar waar je bent. De Bijbel verklaart dat alles wat jullie zullen vragen in de naam van de Heer. Daarom hebben ze de handen omhoog. Want wanneer wij voor de Vader komen, Hij is degene die voor ons is. Wanneer de Vader zijn genade over de handen en de handen die opgesteekt waren, zijn wij de omlaag gegeven door degene wat Hij geeft. Hoe jij je handen hebt opgegeven. Mijn gebed. Datgene dat is gegaan op Golgotha. Luister. Je suis en train de déclarer. Ik ben bezig met het verklaren. Dat waar jij bent. Quelle que soit la faiblesse. Maakt niet uit jouw zwakte. Quelle que soit la maladie. Maakt niet uit de ziekte. Quels que soient les troubles. Maakt niet uit het probleem. Mais tu es devant un prophète de Dieu. Maar je bent voor de profeet van de Voilà Heer. la raison pour laquelle, bien-aimé. Daarom. Je vais entrer maintenant dans le sphère de Dieu. Wil ik intreden in de spectrum van Et de je Heer. vais commencer maintenant à entrer. Ik wil intreden. Et je suis en train de déclarer. En ik ben aan het verklaren. Au nom de mon Père. In de naam van mijn Vader. Jésus-Christ de Nazareth. Jezus Christus van Je Nazareth. suis en train de détruire. Ik ben aan het verbreken. Toutes les forteresses. Alle verbredingen. Die zijn op jouw leven hebben. Alle monumenten die ervoor zorgen dat jouw leven niet goed loopt. In de naam van de Heer die ik nu op dit moment aanroep. Ik verbreek alles wat niet goddelijk is in jouw leven. Alle kettingen die de zorg voor die dus voor zorgen roept de vuur van de Heer aan. De werken van de Heer. Alles wat la qualité à prophète de Dieu. Père éternel, Dieu tout-puissant, c'est la puissance de la croix. Père, je suis en train de défier tout esprit qui ne confesse pas ta seigneurie. Dans cette salle maintenant, na moi oyo ya grandeur, na moi oyo Seigneur acceptable. Père, nous avons déclaré, les amis moi ya grandeur, il y a moi nous avons déclaré, esprit nyonso, oyo eza bonzambe te, et maintenant quitter vie na yo, banana makolo na yo, tina mutu na yo, soki obima na monoko epima, soki obima wapi epima, nazoma sors, j'ai dit sors, quel que soit l'esprit, le temps est arrivé, c'est l'esprit de Dieu qui doit régner dans ton cœur, parce que le règne de Dieu est là, le règne de Dieu qui amène la grandeur, règne ensemble, et maintenant aussi maillot, règne ensemble, et maintenant quitter la yo, règne ensemble, et maintenant saisir yo, règne ensemble, et maintenant briser. Oh, elle a brisé ma chaîne de Kouya. Ma chaîne de Kouya. Oh, Dieu, c'est maintenant qui a ridicule. Et ça l'a brisé. La zone déclarant je prends le ciel à témoin. À cause, il y a un Koulouz. La lobby Bima Bissika Bachayo. Sors. Bima la Moroko Dios. Ma chaîne de Kouya. La lobby Bima ma chaîne de Kouya. C'est de la honte. Et katana. C'est de la pauvreté. Et katana. C'est de la malédiction. Et katana. Je déclare maintenant. Recevez maintenant la gloire de Dieu. Recevez la gloire. Recevez la gloire. Que le Saint-Esprit vous saisisse. Et continue à m'adoter. Et comme il t'a mon aïe. Et comme il t'a mon aïe.
Logo okutani les sika oyo. Nazo déclaré. Lola informama. Lola informama. Pour le libata na yo. Lola informama pour le libata na yo. Lola informama pour la santé na yo. Lola informama. Recevez de la part du Seigneur. Et qu'il y ait une grâce maintenant descend. Et que le Saint-Esprit commence à saisir. Bon, il va nous saisir. Na moment na zoloba. Lola informama. Mandiki salawa zo kita. Saint-Esprit comment on saisir. Saint-Esprit comment on saisir. Et ça comme ça on sait que quelqu'un vient là. On sait jamais saisir yo. On change. On commence monter mon sous. Maintenant que le Saint-Esprit te saisisse, que tu changes à une autre personne. Oh yakabababababa. Shendele kamandoro saka. Shabababababa. Saint-Esprit. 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 Oui, douche. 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 Vois ta grandeur. Vois ta guérison. Vois ta liberté. Il est en train de vous affranchir. Parce que les chaînes tombent. La Bible dit, là où deux ou trois se réunissent, à cause du nom de Jésus, il est là au milieu de vous. Voilà que le Saint-Esprit est là, est en train de changer, est en train de restaurer, est en train de réparer, est en train de ressusciter, est en train de guérir. Le Saint-Esprit, là où tu es, quelle que soit la maladie, mais le Dieu que je sais, je lève ma main droite, je déclare que le temps nouveau est venu, le temps va changer. Il y a une nouvelle saison qui commence à ta vie. Il y a une nouvelle saison qui commence à ta vie. Il y a une nouvelle saison qui commence à ta vie. Recevez cette saison. Ya papa papa. Ya. Il se passe quelque chose d'extraordinaire. Mario Kalasa. Yekoria Saka baba. Mikalabao Kaya Saka. Yekoria baba. Shendele Koria Saka. Père, je profite de l'occasion. Je suis en train de libérer l'onction pour le ministère de cette jeunesse. Père, comme un père, je libère l'onction. Toi qui m'as oué, Seigneur. Je dis maintenant que l'onction touche tout celui qui est dispo. Que son ministère change. Ministère change. La Bible recevez l'onction de Dieu maintenant. Et tant que Père, je suis en train de vous impacter par l'onction de Dieu, la puissance du Saint-Esprit. Je déclare maintenant, je libère l'onction sur la jeunesse. Recevez l'onction de votre Père. Recevez cela. Soyez des hommes et des femmes forts qui vont résister les morts, qui vont guérir les malades. Koria Baba Saka Baba. Shaba Baba. Recevez l'onction au double même. Au double même. Oui, Seigneur, ça commence. Lui, les fraîches coule, oh Dieu. Lui, les fraîches coule maintenant. Père, je lève ma main droite et je libère l'onction. Je libère l'onction. Maintenant, oh Dieu, que tu commences à impacter la vie des gens. Oh, l'impact maintenant. Je demande l'impact maintenant. Je demande l'impact maintenant. Impacter Saint-Esprit. Oui, tel que tu le fais. Va encore au-delà. Va encore au-delà. Au-delà. Oui, maintenant. Oui, maintenant. La Bible dit, ils vous seront faits sur votre foi. Que tout celui qui a la foi reçoit. Reçois la puissance. Oui, nous sommes dans le conseil de Dieu. Nous sommes son église. Ce que vous lirez sur la terre sera lié au ciel. Voilà, je libère maintenant l'onction de Dieu.
Laat de zalving van de Heer verder. Peu importe la mort tu es. Maakt niet uit waar jij bent. Écoutez-moi, je lui mets en onction maintenant. Laat de zalving vrij. La puissance du Saint-Esprit Kracht van de Heilige Geest. va te saisir là où tu es. Die zal je overnemen. Quelle que soit la maladie, Maakt niet uit welke ziekte. quel que soit le temps que tu passes, Maakt niet uit welke tijd jij la beleeft. Bible me dit, De Bijbel vertelt. rien n'est impossible à celui qui Niks croit. is onmogelijk aan Que de toute personne qui croit dans cette salle iedereen die gelooft in deze reçoive. zaal, dat ze mogen ontvangen. Allez, recevez maintenant. Ontvang op dit moment. Le feu de Dieu Vuur van de va te saisir. zal je overnemen. L'onction de Dieu va vous saisir. Zal je Aïe, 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 aïe. Yo, Saka, il y a le baptême du Saint-Esprit qui coule maintenant. Il y a le baptême du Saint-Esprit. Oh Jésus. Oh, quel extraordinaire moment, Seigneur. Mano Saka, Baba. Oh, Sabaka, Baba, Baba. Je libère cette onction, Père. La combo de Yesu Masia. Oh, Shaka Baba Baba Baba. Yekaya Baba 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 Baba. Imalaka la semako ya Saba Baba. Imalaka le sekele mako ya maka. Saba Baba Baba. Ya Baba Baba. Oui, il est là, il est là, il est là. Oh. Yes. Koya Baba, chantez. Oui, l'Esprit de Dieu. Oui, l'Esprit de Dieu. L'onction de Dieu. L'onction de Dieu coule. La puissance du Saint-Esprit. Seigneur, que ton peuple revienne, que Dieu nous entende. Alléluia, Dieu. Alléluia. Que la musique s'arrête. Que le silence entre dans la salle. Tu prends ta main droite. Je ne sais pas si le problème de la santé, tu mets ça dans ton cœur. Si tu as un problème financier, tu mets ça dans ta bouche. Si tu as un problème de la famille bien-aimée, tu lèves seulement ta main. Je vais dire des choses. Oh, le Dieu qui m'a appelé. Le Dieu qui m'a appelé. C'est le Dieu qui m'a justifié. Le Dieu qui m'a justifié. C'est celui qui m'a glorifié. À cause de cette gloire, Père, lorsque ton peuple maintenant soit réparé, restauré, au nom de Jésus, je déclare que cette maladie soit annulée au nom de Jésus. Et toi, la pauvreté, telle qu'elle a mis sa main dans sa poche, Seigneur, toi qui es là, tu es capable de multiplier ta faveur dans sa vie. Afin que ta fille ne manque de rien. À celui qui manque l'intelligence pour ses études, Père, impacte sa vie. Et ceux qui ont les entreprises, oh Dieu, multipliez leurs chiffres. Au nom de Jésus, je déclare, Père, ce soir, c'est le soir pour la soirée de la grandeur. Quand nous sortons dans ces lieux, Père, nous programmerons ton nom. Nous témoignerons ton nom. Voilà la raison pour laquelle nous te donnons une offrande des acclamations.